Zullen we samen een liedje spelen? Nee, dat dacht ik al. Nee, daarom heb ik een joekskapel meegenomen. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Kom maar op. De laatste 750 polsbandjes voor de Zoepkoel, die werden vanavond verdeeld in Blierik. En 4 zijn erbij. Welkom bij vastelovend gasten. En welkom ook Henk van Café Aggen. Pannes. Want wat wordt er alweer precies? Aggen Pannes? Een pannes is gewoon de straat. Maar niet veel achterzoeken, dat is gemakkelijk houden. Gemakkelijk, en Shin op geul. Ja. En nu best u vrij recent, 3 jaar geleden, was toen prins. Wie denkt ze dan terug, Henk? Jubileumprins, hè? Zo laten we verschillen. Jubileumprins. 3 jaar geleden, ja, dat is toch niet zo lang geleden. Was toen jubileumprins? Wie denkt ze dan terug? Nou, de jubileumprins, dat was geweldig. Dat was eigenlijk beter als trouwen. Want dan hebben ze maar 1 dag fiest. En nu ook 6 weken fiest. Dus dat was veel beter. Die vrouw die is hier. Kom even deze kant op. Ja, wat heeft u daar op te zeggen, mevrouw? Ja, het huwelijk is zo goed en de carnaval wordt ook beter. Oké, prima. Dat zit helemaal goed. Normaal zou dit een ideaal moment zijn voor de bumper. Vandaag gewoon voor het helemaal angstje aanpakken. Voor gewoon, Blierik. Want toen werden de allerlaatste polsbandjes uitgereikt voor de boetezitting. Frans, wie zit er toe in Blierik? Ja, ik stond op dit moment in Blierik. Het liep heel veel op de studio in Maastricht. Het is ongeveer dezelfde tempo. Nee, ergens is Blierik. Meneer de Prins, gang eens even. Ja, kijk, dat is Blierik. Doorstijd Robert en daarachter Robert. In Blierik. Het is eigenlijk Venlo's grondgebied, maar dat kan Robert uitleggen. Doorstijd een cadeautje. Robert, wat zit er in dat cadeautje? Ja, dat is een verrassing, Frans. Hè. Ik kon niet alles verrooien natuurlijk. Hè. Mensen moeten nog een beetje verrast worden zo meteen. Als ik het nou gewoon verklappen, dan is dat zung. Maar mensen die nog willen komen, je ziet welkom mee op het kazerneterrein in Blierik. Kijk, het cadeautje dadelijk samen met L1 uitpakken, Frans. Ja, en het heeft ook wat met muziek te maken wat er gaat gebeuren. Hè? Ik bedoel, verder verrooien we niet veel, maar iets met muziek heeft er wat te maken. Zoe het? Ja. Polsbandjes, soepkoel en muziek, ik denk het wel. Ik vermoed dat er muzikaals gaat gebeuren, wat precies dat weinig niet. Ik heb wel Tom Doesborg, hij ronk zijn Charles, dus hij zal er ook wel wat mee te maken hebben. Wat het precies gaat weren, dat duurt zo meteen, Frans. En ik mis toch wel een beetje, ik mis wel een bumper, moet ik zeggen. Ja, ik mis hem ook, dus we gaan hem toch doen. Het beer is gratis overigens in Blierik. Dus als je nog wilt komen, dan kan het genoeg om. Dames en heren, de bumper! Ja, chic hè, is dat de bumper aan. Ja. Ja, de prins van de Schoutvotten in Geleen. De jeugdprins, want de grote prins, wat is met hem gebeurd? Krank. Ja, wat haatte? Griep. En dat ligt nu toe voor de bank naar dicht te kijken. Ja. Ah, vervelend, of niet? Ja. Nou, wat wil ze aan hem zeggen? Want dit is natuurlijk wel het moment om hem het positieve energie toe te sturen. Ik verwens je beterschap. En geluk. Ja, en we hopen dat ze heel snel weer op de been is. En veel vitamine en thee. En dan komt het helemaal goed met die vastelovend. Leuk dat ze hier is. Nut, de nachtuilen uit Nut zijn er ook. En de kleine prinses van Nut, die wil echt immer al prinses weer, hè? Ja. Hoe is dat begonnen? Als mam mich kwijt hoor, dan was ik altijd bij de jeugdprinses. Was ze immer bij de jeugdprinses? Ja, Ah ja, kijk, dat kon. En nu is het zelf. Wie is dat dan? heel leuk. Ja, wie vindt de prins het? Schon. Ja, de grote prins van Ug. Dat wordt eigenlijk een beetje egocentrisch. Die had aan zijn vrouw gezegd. Wanneer ik ooit gevraagd weer, dan ga ik het alleen doen. Dan ga ik het helemaal alleen doen, zonder dich. Dat klopt. Ja, en die stond er dan met z'n tweeën. Gelukkig. Ja. Wie is dat gegangen? Ja, hij wou niet eigenlijk, maar Richard had hem vlot over gehaald. Ik denk 2 tellen en toen zag er, oké, samen dan. Oké, en wie is dat dan nu je het samen hebt opgepakt? Het is niet zo als met z'n tweeën te doen. Oh, gelukkig, weer een huwelijk gered. De senioren uit Steen, die zijn er ook. Hier heb 3 jaar moeten wachten, hè? Jawel. Ja, wat erg. Ja, er waren mensen voor mij. Hè.
En nu heb ik de kans gekregen, nu heb ik hem ook gelijk gepakt. Hè. Precies, en hoe vindt de prinses het? Ja, leuk. Heb je er ook 3 uur gewacht? Ja, maar toen dan. Ja, dat moet, ja, precies. Fijn dat je er zit. Geniet ervan. Jawel. Simpelveld is zonnegie. En in Simpelveld hebben ze geen prinses, hebben ze een bloemenkoningin. Wacht, ik kom even. Dan moet je ook de bloemen even laten zien. Ja, want er zit niet voor niks bloemenkoningin. Wat is ze precies? Wat is een rol? Nou, een bloemenkoningin komt omdat in Simpelveld hebben ze meerdere afdelingen onder de vereniging. En er is een dameselfraad en die hebben ieder jaar een prinses. Maar die hier bij de dameselfraad. En bij de prins huurt dus een bloemenkoningin. En vandaar dat de bloemenkoningin en prinses apart zijn. Maar hier huurt weer niet eigenlijk bij de prins. Zo. Ja, maar je zit niet getrouwd. Nee. Ook geen relatie met elkaar, hè? Ja, we kennen elkaar. Dus, Maar je zit allebei getrouwd, maar niet met elkaar. Ja, niet met elkaar. We zijn gewoon vrienden. En wat vindt de wederhelft er dan van? Nou, prima. Die komen samen ook wel goed overweg. Gelukkig. Er is ook nog... Die werden in ziel al gelachen. De jeugd van Simpelveld, die lijkt een beetje op de prinses van Nut, heb ik me laten vertellen. Want toen was ook al een prins weer, hè? Ja, altijd al. Ja, en wat dacht ze dich? Wat stelde ze dichter bij vuur? Ik dacht dat je eerst uit de zaal gewoon werd gekozen. En daarna wist ik dat je het echt kon vragen. En dan word je daarvoor gevraagd. En vanaf dat moment wilde ik al prins worden. Ja, en die prinses ook, hè? Die vind ik ook fantastisch. In het noorden van de provincie hebben ze boerenbroeloftsgezelschap. En heel toevallig zijn die vandaag ook hier. Ja, we hebben die van Maasbree, dames en heren. Ja! Twee wichtig hebben aan tafel zitten, de rest mag op de achtergrond dadelijk het beeld vallen. Want je ziet er altijd prachtig goed, ook Gewerbroed. Je ziet er fantastisch met zo'n kap. Dat is iets dat ze overal zien, hè, in Noord- en Midden-Limburg. Ja. Dan is het eigenlijk een toneelspelke. Dan gaat er een jongske met een meisje trouwen, maar dan niet voor de echt. Nee. Ja. En wie heb je uitgekozen? Wilbert van Rijden. En is dat een beetje een leuke jong? Ja, vind ik wel. Nou, is het ook de broek dat ze zien een volledige naam dan, CS? Kent je die uit de kop, wie die eigenlijk heeft? Nee, dat ken ik niet. Kijk je wel nog een eigen naam? Ja, Kirsten van Wil, van Ju, van de Smeet en van... Oh nee, dat klopt niet. En Bart van Zegers, Bertel Kessel. Kijk, dat is de ceremoniemeester. Dat moet ze first. Dat Kijk, moet je misschien oefenen, hè? ook de broedegom even voorstellen, want dat moet geen doen. Maar dat is wel een hele moeilijke, dat moet je zien. Dat is Wilbert van Alles Paletti, Cor van Rijn van Huijerstaat, van... Dat was het, nou, zoek ja, een glas cola gehad, hè, dus dan gaat dat nog. Even kijken wie dat in Maasbree droet zuid, want dan wordt het spelke gespeeld en dan gaat gezingen en dan gaat goed eindelijk ook trouwen. Dat zuid dan zuidroet. Ik heb hem gevangen, vind je hem niet chic? Dat wij weer gaan trouwen is redelijk uniek. Holla, yeah, holla, holla, yeah, holla, ja, dat is eigenlijk de climax, hè, want er speelt zich al een gans rollenspel voor af. Dit tekst ging gewoon, hè, de Holla, ja, dat heb je goed. En je kunt natuurlijk ook in de toon zingen, wat toch nog niet zo goed lukt. Want je ziet eigenlijk een Joekskapel. Ja, Joekskapel, de coole moeders. Kijk, die ook heel goed dansjes kennen en zo. En ja, daar werd altijd op afgerekend bij de Zaten Hermaniekes Festival. Ja. Want wat heb je door? Weer bij de entertainmentprijs van het elke ZH van het afgelopen jaar. Daar hebben we de score voor het hoogste entertainment gehaald. Dus muzikaal waren het bagger, maar het zoekt er wel heel goed. Ja, dat is goed. Ja, daar hebben we beelden van. Moeten we even schakelen, even ruilen. Maar dit kunnen we wel laten zien wie het geeft door die danspasjes ook allemaal in fantastische pakjes. Dat is dit niet. Dit is de boerenbroelof in Venlo. Oh, we gaan nu toch nog kijken, denk ik. We ruilen het even geen enkel probleem. Hij ziet geen met de danspasjes ingestudeerd. Bij ons net zo goed als die dansbariekjes die we hier hebben. De huur is ook al, ja, muzikaal niet zo, maar wel qua beeld is het gewoon gelijk. Ja, dit is al een jaar geleden. Ja, 3 jaar geleden? Dit is al lang geleden. Ja, 3 jaar geleden. Ja. Zeg, broer, waar zit je nou het meeste nog uit? Naar de gezelligheid. Naar de gezelligheid van het feest? Van het feest, ja. Dat vooral. En niet door de nacht en volk op de... Want huurt dat er ook nog bij het feest? Nee. De nacht? Nee, niet hè? Nee. Meneer de ceremoniemeester, het is natuurlijk een beetje raar. Het is oorspronkelijk begos in de steden. In Venlo, we zogen het net al even. Misschien kunnen we het nog zien. Dan zit het ganse plein vol. En het is bedoeld dat de stadse burgerie zich verkleidt als boeren. En even alles op de kop. Alleen, ja, je ziet natuurlijk al boeren. Ja, zo wordt het in de stad wel altijd gedacht, ja. En we hebben ook een hoop boeren in Bree. Wij zeggen ook boeren, maar
we zijn trots op dat we boeren zijn. Nee, natuurlijk. Maar dus is dat spelke van dat alles omdraaien, dat is er dan niet bij. Hè? Eigenlijk Ja, toch wel, voor de mensen toch wel. Want we hebben toch tegenwoordig ook wel moderne kleier en brei. Dus we hebben al een computer, en een laptop en een tablet. Dus, en straks met water zitten we Geweldig. Wanneer moeten we ons melden in Breien mochten ze in trouwen? Dinsdag van carnaval. 9 februari. Wie laat? 4 voor 3 en Bree op de klokkenslag. Achter de kerk. Einde Toes Kapel. Dan gaan we met de Toes van de Kapel naar Jolien en naar Blierik. Laat maar komen. Ja, want er staat gaat te gebeuren in Blierik. De laatste polsbandjes die werden uitgedeeld. Maar er zit er nog het anders te gebeuren. Je hebt muzikaals, huurde van net al. Je hebt met Tom Doesborg. Ik weet niet of Tom nu gaat zingen. Lijkt me eigenlijk onwaarschijnlijk. Robert, wat gaat er gebeuren? Laten we hopen dat Tom het zingen en anderen overlukt. Ik zei het nou het podium. We kregen alvast een voorproefje van de Zoepkool komende zaterdag. En Tom gaat het aankondigen, heel het podium. En we gaan nou kijken naar Tom Doesborg en wat er gebeurt met een cadeautje. Een cadeautje van Brandbeer. Op een kwart eeuw Brandbeer boete, gewoon een boetezitting. Hier in Venlo. Welkom! Laat maar gaan weer. Laat de bunkjes zijn. Laat de bunkjes zijn. Goed zo. Zwaaien! Zwaaien! Woe! Zwaaien! Dames en heren, vanuit het kazerneterrein in Venlo, stadje van lol en plezier, is hier alvast een klein beetje Brandbeer boetengewone boetezitting. Veel plezier met W3! Oké, dat is toch Yo! Kom in! Even lekker weer maken. Waar is het fantastisch dat dit heel bestaat. En dat er nou ook nog eens anders meer dan wij. En vreemde denken, waar is tot toch aan de hand? De gekke wassen lopen in het Limmersland. Het geit bij ons al jeuken als het hoorl klinkt. Wij zien de vaste loven als een groot geschenk. En gij zult het beleven, maak er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band. Want waar ze nu zijn verstijn. Van alle bonte kleuren ben jij. Oh, oh, oh. Het is van dagen en dag. De Oost en ook de ondiek is geslaagd. Want al het gooien kunt van dagen en dag. Het gaat helemaal los hoor. Het gaat helemaal los door in Blierik. En ik dacht, ik ga de bumper aankondigen, maar dat kwam al meteen erin. En we gaan het gewoon opnieuw doen. Mijn tekst voor, wat is het leuk toe in Blierik en wat vervelend als toe hier is en niet toe, hè? Ja. Ja, maar hier hebben we dus, ja, wat ze dan niet hebben, de bumper! En nog het wat we alleen hier hebben en niet in Blierik op dit moment is Henk Hoever. Ik ga hier even uit. Ja, het ging net goed in de bumper. Het ging net goed. Kijk, je vond je de bumpers langer maken. Krijg je het extra tijd, hè? Ik zit even aan de plaat, hoor. Ik ga nog metnemen naar Weert. Nou, een man waar ik misschien wel 15 singeltjes van heb. Frankie Boy, kijk even. Frankie Boy. Ja, Frankie Boy, let even. Ik ben een Italiano. Wem kent het? Ik speel de een oude goed Roman, zeg maar met. Ik werk in die fabriek. Komt erin. Ik ben me altijd ziek. Oh, mia bella, bella Margarita. Jij en ik. Henk, bist du fan van Frankie Boy? Ja, enorm. Ja, ik snap ook waarom die mensen dit met zingen. Want dit is natuurlijk eigenlijk vergif in de vasteloven. Want het is Nederlandstalig.
Dat ken niet, hè? Dat kent eigenlijk niet. Maar Frankie Boy, die had dus bij platenmaatschappij Telstar, hij had al die grote hits gemaakt. En die hits deden heel erg goed in de rest van het land. Dus tussen de worstjes op mijn borstjes en bloemetjes gordijn en Willempie en Wegnewaan, het paard in de gang, deed je het ook goed. Want in 1982 stond hij met dit singeltje maar liefst 7 weken in de top 40. Met een hoogste notering van nummer 12. En dat hebben de meeste Limburgse bands nu als bereikt. Maar Frankie Boy wel. We hebben ook een keer op de boetezitting gehad. En op speciaal verzoek stond er toen een Limburgstalig. Dat was superleuk. En ik heb hem trouwens 2 jaar geleden nog gezien bij de Nacht van Johnny Hoes. En toen wordt er iets ouder, iets zwaarder ook. Maar zijn enthousiasme van optreden wordt nog precies even. Hij is nog actief. Hij is nog enorm actief, ja. Ik ga nu naar een echt weird liedje. Een liedje van Franske Adriaans. Oh, ja. Ja, je mag meedoen, hè? Is vast een oven. Moet ik dat zingen, hè? Nee. Oven, boeren, boeren. Is vast een oven, zoeken. Even de weird vastelovensmuziek. We kennen allemaal de Maastrichtse vastelovensmuziek, het Schenkraft, bla bla bla, heel veel bekende liedjes. We kennen de Kerkrotse vasteloven, de Heerlijkse vasteloven van Vreugde met Wiel Kniepa. We kennen de vasteloven uit Venlo en uit Tegelen. Maar de vasteloven uit, wat bleef? Ja, nummers in de groot heel het Simpelveld, hè? Ja, kijk. En de vasteloven, ja, dat sorry. probleem had weer nu, hoor. Dat probleem heeft weer ook een klein beetje, want de Weerter vastelovensartiesten, ja, we hebben natuurlijk tegenwoordig Ronald en Karin, die doen het heel erg goed. We hebben bijvoorbeeld ook Ton Wolter, die doet het ook heel erg goed. Maar van vroeger is het Weerter vastelovensrepertoire toch iets minder verspreid dan de vastelovens Hoergeburgte die ik net noemde. En wie dit kent, weet niet, want ze hebben prachtige liedjes. En als ze in Weert vastelovens viert, dan zei ze altijd Pierre Denteler. En dit is er. Pierre Denteler, oftewel Dun Dent. En Pierre Denteler, hij had een orkest, hij speelde zelf drums, hij had een accordeonist bij zich en hij zong ook zelf. Dat vind ik al super knap, dus en kan drummen en ook kan zingen. Inderdaad. En dit is de hit, ik denk als ze in Weert komt en het is vasteloven en Weert deze hit, dan heb ze dat in oren. De grootste hit van vasteloven van Weert. De Weerter klassieker. Het Menke. Gaat er. In Weert schuilt een aardig menke, in de buurt van het boskantoor. In Weert, daar slijt een aardig menke, niet het hier over. En die van het zuiden kennen het niet, hè? Nee, ja, nee. Dat is Dit is allemaal hartstikke nu. leuke vastelovensmuziek. Trouwens, Pierre Dentener, die is er helaas niet meer. Franske Adriaans, volgens mij is er wel nog. En misschien moeten we deze een keer gaan opzoeken. Maar ik heb even gegoogeld. Ik zag dat er in 2014 nog Ereburger is geboren. Dus ik denk dat er nog wat is. En misschien moeten we dat oude Weerter vastelovensrepertoire nog eens een keer volgend jaar uit de stop rollen, de stop er vanaf blazen en, Ja, dat, en Gans Limburg laten huren. Ik wilde nu een opdracht geven, maar je hebt het eigenlijk al aan jezelf Ik ga dat doen. Henk, het ideale moment, vuur. Ik vrees een bumper. Ja, de Quincenprijs! Bewegen! We spelen vandaag de Quincenprijs tegen de boeren uit Maasbree. Tegen de prinsen. Kom maar, ziet geen hoerigheid? Nee, ziet geen hoerigheid? Nee, ziet... Ja! Kijk deze prins achteraan. Kom op, bewegen. Klaas weg, man, is gevolg. Klaas weg, ja. We doen een soort renje rot. Dus links of rechts, ik kon je antwoorden, maar we moeten wel bewegen. Eerste vraag gaat natuurlijk over de polsblendjes in Blierik. Die is hier op de Frederik Hendrik kazerne in Blierik, heb je gezien. We hebben, er zitten nog geen soldaten meer, maar we hebben de film van de laatste lichting soldaten hebben we bemachtigd. Een oefening in de Blierikse bossen. En wat zijn de gevaren van die Blierikse bossen? Door dat er wilde beesten wonen of door dat er buim stond? Kom maar, kiezen, links of rechts. Buim, wat is dit? Wilde beesten? Ja, laat maar zien. Het gevolg van de Blierikse bossen. Au! Dat er buim stond. Oké. 1-0 voor de prinsen! Kom op met boeren, kom op. Tweede vraag. Ze hadden ook training in een loopgraaf. Of eigenlijk zo'n manschaat waar ze heel veilig zit. Kijk maar, deze soldaat, deze Blierikse soldaat, zit heel veilig in dat manschaat. Kan eigenlijk niks gebeuren. Maar de vijand is toch in de B als deze dings. Waar is de vijand? Achter de boom, dit is het al juist, de eerste boom. Of nog doen in de B. Boom of nog doen in de B. Kom maar. Boom of nog. Laat maar zien, waar is de vijand? Oh! De vijand is nog doen in de B. 2-0. Bewegen. Vraag 3, dan gaan we nog net naar de nachturen. Oh.
Ja, die hadden vorig jaar een prinsenproclamatie in het gemeenschapshuis. Gok ik, kijk even mee. Entree, kijk, de zaal is achterin een beetje leeg. Ja, dat kan gebeuren. Maar stel nu dat de zaal voorin ook een beetje leeg is. Wat duidt ervoor staan? Ja, hij heeft er eigenlijk geen zin in en geen naar hoes. Of het duidt net of we voor een volle zaal staat. Naar hoes of gewoon Pinkpop? Pinkpop, oké, we gaan kijken. Even kijken. Oh jee. Nog eventjes, Sjoerd Polderwijs spreken lekker vastelavond vieren. Ik kijk hier van onze DJ Iman en mooie Puterwaas Almas voor de Nagulen. Kijk, dat is vastelavond. Er moet zelf de slingers ophangen. Gewoon doorgaan, man. Hey, klasse. 3-1 als ik goed geteld heb. We zien de Roos. Dan de Boerenbroelof in Bree. Nog 2 lessen voor het broedspa. Altijd goed om te zien. Stel de arriveers dadelijk op die Broelof zuur met een auto. Kijk hè, wat kan je dan de meeste pin doen? De auto of een filmcamera? Filmcamera en dit is auto? Ook filmcamera, oké, laat maar zien. Auto. Oh, auto. Auto. Ja, auto. Nee, auto. Oh! Toch de filmcamera, goed zo. Laatste vraag is 10 punten, dus iedereen kan nog winnen. Stel, je hoorde een drone in. Kijk, dat had dit stel gedaan voor de broedsfoto's te maken. Die hadden een drone ingehuurd. Dat is zo'n ding dat kan vliegen, zus, hè? Ja. Zit er een optische zoom op de drone of een fysieke zoom? Fysieke zoom, wat is dit? Dit was het niet. Ga ik dit maar in de midden stonden, is er sowieso af. Oké, we gaan kijken. Wat is het goede antwoord? Een optische zoom of een fysieke zoom? Een fysieke zoom. Ah, die onthalden ze wel lang. Ja, ik denk dat we maar één winnaar hebben, dames en heren, de Prinsen! Oh. Maar ik ga wel trouwen, dat is dan weer wel een verder. En de eerste weeruur, de bumper! Ja, de lui die vandaag in Blierik zijn, die hebben echt super mazzel. Die vallen met de naast in de botter. En polsbandjes, de allerlaatste. En W3. Ja, het zal nu toch wel ophouden met die verrassingen, Rupert. Nou, net was het wel nog een verrassing. Cartouche stond net op het podium. Die komen we zo meteen ook bekendmaken welke prinshoes het schoonste versierd is. Komen ze eigenlijk voor de camera vertellen. Maar er komt nou nog een hele grote verrassing. En Tom Doesborg gaat vertellen wem er nou nog komt. Kampioenen is van het LVK. Kampioenen van de nacht. Spek en span voor... Ja, Venlo Blierik. Doe die handen nog in. Die handen nog in. Van links naar rechts. En op Blierik laat de guur nog gaan met z'n allen. De kummer. Ja. Slip maar. De beste spek met eierbroodjes. Die je nog het lekker zien. De reste tot het eind vol hooien strekken, nog het TTB. De vastelavondsdag die doeren, tot de gezet wordt rondgebracht. We komen hier pas later toe, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse lijn leek al te slopen, maar hier Limburg is nog kampioen. Van de nacht. Kuppen op neer naar hoes vooraan. Schom eens aan bovenaan. Doe die handen lopen. De smeer komt gaan. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. De beste net dit zuiver zangers zetten nog dit liedje in. En allen nog even blijven hangen, zingen met zo hel het kind. Wat was de avondsnacht gesloten, en de gezet is rondgebracht. Ze kregen ons hier meer met z'n allen. Dan kreeg je dat liedje weer 6 dagen niet uit de kop. Kampioenen van... Ja, dat is er dan, hè. Ondertussen besteed je weer eens aandacht aan de foto van de dag op L1 Facebook Alaaf. Daar staat een foto en ik kan ze zelf commentaar bij geven. Dit was de foto van, ik geloof, 6 dagen geleden. En daar had je het volgende commentaar bij bedacht. Zeg, Eepkes, ik heb de kale rots gevonden. De letter stond er een beetje door, maar hij is wel kwant. Zag Maurice Piepers. En deze dan, 5 beren en een banaan voor de hey ongemig. Mieke en Rob van der Blom. Ook leuk, Hurigé.
En de derde is vastelovend vieren. Deze stiekem af en toe. Maar jong, kijk uit, want ook de controleur kijkt toe. Ook leuk. Van Andy Willems. De controleur is daarachter. De nummer 1 heeft gewonnen. Er zijn allemaal mensen die nu mailen van, ja, wat blieft me een prijs. Maar ja, de prijs is onderweg. Die wordt gebracht door Bas van der Zwaan. Ik geloof dat Bas van der Zwaan ook vandaag weer onderweg is. Toch, Bas? Klopt het? Frans, ik ben altijd onderweg. Ja, dus dat betekent ook dat de prijs nooit aankomt als je geeft nu. Dus halt in godsnaam op met ons te mailen van wat de prijs blieft. Ik heb er een, maar jij ook al wint, je krijgt helemaal niks. Ik geloof dat we weer naar jullie gaan, want het tijd al beginnen. Topartiest. Ja, dat kunt wel zeggen. Nou ja, echt niet, fysiek. Robert Jansenwaalde is een blierik en hij zag het net al, Cartouche is toe. En Cartouche, die maken elk jaar bekend, of die roepen elk jaar een winnaar uit voor een wedstrijd. Het schoenverseerde Prinshoes. Zijn er Prinsie met een geweldig schoenverseerd hoes? Dat voor mij is heel chic. En dat gaat ook met aan die wedstrijd? Nee, ik dacht het niet. Dat is een gemiste kans, hè? Misschien gaat het voor volgend jaar moet je Prins weer bij een andere vereniging. En eens kijken wie dan wel gaat winnen dit jaar. Robert, maak het bekend, zou ik zeggen. Verklap het maar. Even met zingen van de nacht. Hey, Cartouche. Welkom. Net hij zelf al gestaan. Wie vult dat zo'n voorproefje? Wie dat vult, heb ik aan. Ja, geweldig. Je zit te beschrijven. Super. En alle prinsen zien nou een afwachting. Wij met de schoonsversierde prinsenhoes. Ja. Wie weet dat? We hebben nog het inzet te zien. Oh, hier. Het is Bart en Eesje uit Roggel. En jullie hebben ontzettend goed hun best gedaan om van het gewone hoes een geweldig kasteelburg te maken voor Bart en Eesje. Want het is een soort van burg. Ja, ze hebben van 2 half vrijstaande woorden hebben gewoon een paleis omgebouwd. Dat is gewoon geweldig. Ze hadden een gracht gegraven. Met een oploopbrug. Met ridders en alles of niet? Ja, weet ik niet, maar wel visje in het water. Dat de buurjongen dat gevangen. Echt chic. En vuur in de tuin, geweldig. Moos in de tuin. Oh, de moos. En als cadeautje kreeg hij? Een concertje van Cartouche. Ja. Dus de chance versierde hoes van de prins zijn in het Roggel. Bij de chancenmakers. Wie de chancenmakers? Gaat over naar 14. Wacht ineens. Niks los! Dankjewel. Cartouche vanuit Blerk, vanuit het kazerneterrein. We hebben een vuurproefje hebben gekregen van de brandweer boetezitting. En we weten nou welke prins het zonversierde hoes van Limburg heet. Ja, Prins Bart, de eerste van Roggel. Ik ben alleen bang dat we de volgende keer zeg maar, een evenement moeten organiseren waar ze dan polsbandjes Kries, Sudessekins komen naar het oedelen van de polsbandjes. Ja, want dat is dadelijk zo leuk. Het is dadelijk zo druk door. Dat gaat gaan meer. Dan moeten hekken we meer. We moeten polsbandjes en bandjes. We hebben het best tot het laatste bewaard. Ja, want Cartouche is leuk, Wiedrij is leuk, Spik en Span ook leuk, leuke meezingen. Zeker. Maar 4 hebben... Rappe! Peti! Rappe! Peti! Rappe! Peti! En de is er nog niet aan het zingen of hij is er al, dus hij is echt rap, hè, Peti. Ja. Is echt super rap. Hoe waren gisteren? Peti, Rappe Peti. Super snel van Remung naar Maastricht gekomen, hè? Ja, gisteravond even in Remung geweest, bij Big Benny. En bij Dree natuurlijk. Het was een schitterende avond. Want er wordt Prinsentreffen. Ja, Prinsentreffen. Er waren 1600 lui binnen. Geweldig. Allemaal prinsen? Heel veel prinsen, maar ook de gardes. En van alles bijeen. Heel veel lui. Schitterend. En voor zoveel lui optreden, dat wordt uniek? Of is het voor dich dagelijkse kost? Nee, voor mij was dat de eerste keer. Zoveel. Knikkende knieën? Nee, dat niet. Dan moeten ze binnen nachthuilen en nooit kon zingen, maar die hebben volle zalen. Dat is een joekzicht. Misschien kent dat nog een keer. Verdoen en alles met. Peti, welke hit gisteren te huren? We gaan nu doen. Ja, wat de vrouw eigenlijk 5 jaar geleden geschreven heeft. Ik ben hem immer kwijt met de vaste lavestijd. Dat gaat niet voor dich. Dat gaat over mij, ja. Ik ben een persoon, ik spreek dan meteen en dan sta ik daar in de zaal. En dan hier en dan ben vet en overal. Ik ben overal rap. Ja, Rappe Peti, ik ben hem immer kwijt. Rappe Peti, kan de bing op. Peti, Rappe Peti.
zeg ik jong, dat wordt het weer. Het is alweer voorbij. Wat wordt het schwan die 3 dagen op naar het volgend jaar? Ik moet een gans jaar wachten, maar ik ben er gans voor klaar. Met heel veel polsbandjes en heel veel verrassingen. Morgen zijn we er natuurlijk weer. Dan komt La Bamba en Nick en Simon. Nick en ik. Simon. Misschien kunnen we de dansfabriekers nog één keer laten dansen. Gewoon als afsluiting voor de mensen toe zijn gaas geven. Joeks Kapel, Maas Bree, de disco dance. Kumpen!